Zeeuwse raadsleden willen meer inspraak in de coronamaatregelen. Het is vrijdag 2 oktober, dit is Zeeland Nu. Te veel macht voor ondemocratische veiligheidsregio. Ook Oostburg krijgt een coronateststraat en Vlissingse kunstenaar zoekt verdwenen beelden. Dames en heren, goedenavond. Zeeuwse gemeenteraadsleden zijn verdeeld als het gaat over de rol van de veiligheidsregio tijdens deze coronacrisis. Door een besluit van de minister worden beslissingen op dit moment genomen door de veiligheidsregio en kunnen de raadsleden niet meer controleren zoals ze gewend waren. Om de coronacrisis te bestrijden ligt er sinds half maart veel verantwoordelijkheid bij de veiligheidsregio, waarvan Jan Lonink, tevens burgemeester van Terneuzen, de voorzitter is. Hij staat continu in contact met een speciaal team, waarin onder andere de hulpdiensten en de GGD vertegenwoordigd zijn. Daarnaast heeft hij veelvuldig overleg met zijn 12 collega-burgemeesters. Uiteindelijk neemt Lonink als voorzitter de besluiten. Waar normaal die bevoegdheden dus bij alle afzonderlijke burgemeesters zouden liggen en zij verantwoording moeten afleggen aan de gemeenteraad, is dat nu niet meer het geval. Dus de democratische controle op dat proces die is eigenlijk volledig weg. Naarmate het langer duurt, moet je daarover nadenken op welke manier die controleerde taak beter kan invullen. Want hoe zou u het dan graag zien? Dat meer in het voortraject peiling gedaan wordt van hoe ligt dat bij de verschillende gemeentes. Wil Tolen een mondkapjesplicht bijvoorbeeld, ja of nee? Ik zou er zelf persoonlijk geen voorstander van zijn. Maar dat zijn wel dingen die je in een gemeenteraad moet kunnen bespreken en kunnen besluiten. En niet dat een burgemeester uit Terneuzen dan zegt, oké, Tolen, u mag een mondkapjesplicht doen. Nee, dat moeten wij zelf kunnen besluiten. Jan Lonink begrijpt de kritiek, maar wijst er tegelijkertijd ook op dat de situatie een noodverordening betreft die opgelegd is vanuit Den Haag. Ik pas de bevoegdheden toe die de wet me geeft en wij treden niet buiten de wet. En ik zou dan adviseren raadsleden, als je een bezwaar hebt, meld je, kom en dan gaan we daarover praten. Toch blijft voor veel raadsleden de nadrukkelijke wens om te kunnen controleren. Daar zou ik wel voorstander van zijn, ja. Zonder dat ik zeg van dat het tot op heden niet goed gelopen is, want het is eigenlijk bij mijn waarneming prima gelopen. Maar het is belangrijk dat u weer kunt controleren. Ja, dat denk ik zeker wel. Ja. Bij mij in de studio is politiek verslaggever Heiko Strietman. Heiko, kritiek dus van raadsleden. Maar goed, waarom doen we het dan nu zoals we het nu doen? Ja, we hebben natuurlijk te maken met een crisissituatie en dan moeten beslissingen snel genomen kunnen worden. Dat erkennen die kritische raadsleden ook en zeggen zij, als dat voor 3 weken was geweest, had je ons niet gehoord. Maar het duurt nu wel heel erg lang. Vandaag op de kop af 200 dagen. Ja, en daar komt die kritiek vandaan. Ja, maar goed, toch zullen ze het dan de komende tijd maar moeten slikken dat het zo gaat? Kijk, niemand is echt gelukkig met de situatie zoals die nu is. Ook de veiligheidsregio niet. Voorzitter Jan Lonink heeft nu toegezegd een online gesprek te zullen organiseren voor alle raadsleden in Zeeland. Om te horen, oké, wat zijn jullie vragen? Waar ligt die kritiek nu precies? Met als uiteindelijk doel de plooi gladstrijken, meer draagvlak creëren onder die raadsleden. Ondertussen is er in Den Haag een akkoord bereikt over die coronawet. Die zou bij moeten gaan dragen aan het democratisch proces op landelijk niveau. Dus er worden stappen gezet, maar die crisis, zoals gezegd, is nog niet voorbij. En dus ook deze situatie niet. Dus ja, dat gaat nog even duren. Heiko, dankjewel. Er komt een extra coronatestlocatie. Naast Goes, Terneuzen, Vlissingen en Zierikzee komt er ook eentje in Oostburg. De teststraat komt achter ziekenhuis Antonius en is met de auto of met de fiets of lopend bereikbaar. Volgens de GGD is het belangrijk dat hiermee de testmogelijkheid dichter naar de mensen in West-Zeeuws-Vlaanderen wordt gebracht. 6 medewerkers van geestelijke gezondheidsinstelling Emergus in Kloetingen zijn positief getest op corona. Het gaat om medewerkers van de High and Intensive Care, een gesloten afdeling. Medewerkers die met de positief geteste collega's hebben gewerkt en patiënten van de afdeling worden getest zodra ze klachten krijgen. Er zijn vandaag 21 besmettingen met het coronavirus bijgekomen in Zeeland. En dat zijn er 8 minder dan gisteren. De meeste nieuwe besmettingen zijn gemeld in de gemeenten Borselen, Goes, Hulst en Terneuzen. Zeeland staat op de 4e plek in de lijst van provincies die het meeste gebruik maken van de steunregelingen voor bedrijven. Volgens het Centraal Bureau voor de Statistiek vraagt in Zeeland bijna de helft van de bedrijven coronasteun aan. Alleen in Limburg, Noord-Holland en Zuid-Holland is dat meer. De regelingen zijn bedoeld om te voorkomen dat bedrijven personeel moeten ontslaan vanwege de coronacrisis.
En dan denk ik, chapeau. Complimenten van wethouder Els Verhagen van Vlissingen voor schipper Henry Kaljouw van de Arnhemuiden 46. Samen met 21 andere Zeeuwse vissers viste hij vorig jaar meer dan 82.000 kilo zwerfafval uit de Noordzee. Vanochtend kreeg hij een certificaat van Fishing for Litter. Het is natuurlijk fantastisch dat de vissers vanuit Vlissingen zoveel afval hebben opgehaald in 1 jaar. Daarmee is de Noordzee schoner geworden. Maar daarmee wordt ook duidelijk dat de Noordzee bevuild is. En wat je dan als visser zoal opvist? Dat ligt eraan waar we vissen. Vissen we wat meer onder de kust, dan is het wat zwerfafval ook vanaf het strand. Je vist is een zonnebrilletje op of een slippertje. Vis je wat meer in de vaarroutes, dan is het ook wel eens een accu of een oliefilter of andere dingen wat van schepen afkomt. Ondanks dat de Kustmarathon, het grootste sportevenement van Zeeland, dit weekend niet doorgaat, is er wel aandacht voor. We zijn hier nu in Zuid-Landen en wij hangen hier vlaggen op. Dat doen de mannen van het Kustmarathoncomité. Om op die manier toch een klein beetje kustmarathongevoel te creëren in Zuid-Landen. Nu het eerste weekend van oktober is en eigenlijk altijd een kustmarathon plaatsvindt. En dit jaar vanwege de coronaperikelen niet door kan gaan. En dat is voor de organisatie nog steeds onwerkelijk. Ondanks dat wij hier natuurlijk al heel lang mee bezig zijn. Eind juni ook de beslissing hebben gemaakt om de kustmarathon in 2020 niet te laten doorgaan. Is het dan nu oktober, het eerste weekend van oktober. Normaal gesproken zijn we dan allemaal hartstikke druk. Staat Zuid-Landen op zijn kop. En je ziet het is hier leeg. Het is kaal en dat is een heel onwerkelijk, onrealistisch gevoel. Ooit stond Zeeland vol met kunstwerken van de Brabantse kunstenaar Kees Keizer. Maar waar zijn ze gebleven? De Vlissingse kunstenaar Co de Jonge is een zoektocht begonnen. Want hij vindt de erfenis van Keizer te belangrijk om verloren te laten gaan. We komen kijken naar de kleuterschool De Kroek. Want we zijn op zoek naar een beeld van Kees Keizer. Die dat voor de kleuterschool gemaakt heeft. Maar dan denk ik dat ik u teleur moet stellen. Dit is de sokkel, wat nog overrest. Het is typerend voor de zoektocht van Co de Jonge naar het lot van de kunstwerken van Kees Keizer. Ooit was hij hofleverancier van metalen sculpturen voor Rooms-Katholieke scholen. Maar nu is zijn nalatenschap grotendeels verdwenen. Hier heb ik een fotootje, dat is alles wat we eigenlijk nog over hebben van het beeld wat daar stond. Ja? Beertje Pippeloentje met zijn petje op. Of zijn de kunstwerken er slecht aan toe? En het is duidelijk, het mag wel eens wat opgeknapt worden. Het hangt wat scheef, het hangt wat voorover. Je moet er niet aan denken dat die naar beneden komt. Als we gaan kijken wat de kwaliteit van het werk is, dan zou ik zeggen van nou, daar moeten we nodig met een staalborstel op. Om dat weer helemaal goed te krijgen. Een paar kunstwerken van Keizer zijn goed terechtgekomen. En sommige worden iedere dag door duizenden ogen gezien. We staan hier bij beelden van Kees Keizer. En die hebben we weten te redden uit een lange reeks van verhuizingen. Begonnen bij Bethesda, terechtgekomen in het stadhuis van Vlissingen. Toen bij het Van Doesburgcentrum. En nu staan ze hier aan de Sloeweg. 3 beelden die bij elkaar horen. En die 3 beelden worden nu door heel veel Vlissingers gezien. Want veel Vlissingers die komen hier langs de Sloeweg om van buiten Vlissingen de stad in te komen. Om nog te redden wat er te redden valt, heeft Co de Jonge antwoord nodig op de volgende vragen. Wie weet waar de beelden zijn of wie weet wie er nog voor zorgt als ze nog ergens staan. Mocht u iets weten over een van de kunstwerken van Kees Keizer, laat het ons dan weten. Ons e-mailadres is nieuws@omroepzeeland.nl. Wij brengen u dan in contact met Co de Jonge. Veel verenigingen, organisaties en instellingen collecteren ieder jaar om de kas te spekken. Maar in verband met de veiligheid van de vrijwilligers zien veel verenigingen daar in deze coronatijd vanaf. Maar dat betekent wel dat ze broodnodige inkomsten mislopen. Zoals dierenasiel Schouwen-Duiveland in Zierikzee. We halen een heel mooi bedrag op elk jaar. Dat zit meestal tussen de 6500 en de 7000 euro. Deze extra inkomsten loopt het dierenasiel dit jaar mis. Maar dat is een bewuste keuze. We vinden het moeilijk om dit jaar te collecteren en deze gewikt en gewogen. We hebben besloten het niet te doen. De veiligheid van onze collectanten is heel belangrijk.
We willen niet dat de collectanten gevaar lopen. En we willen ook niet dat de mensen die willen geven, ook dat die mensen gevaar lopen. De collectant gaat van deur naar deur en dat kan gewoon in de coronatijd kan dat echt niet. Het feit dat het dierenasiel ervoor heeft gekozen om dit jaar niet te collecteren, heeft wel consequenties. We gaan er natuurlijk bij de begroting vanuit dat de collecte gewoon gelopen wordt. En dan wordt de bedrag meestal gereserveerd voor een bijzondere investering. En dat zou dus nu in 2020 de nieuwe hokken zijn voor kamer 1. Dit is een van onze kattenkamers, waar je zoals je ziet nog een oud hok in staat. Deze hokken hadden we in eerste instantie in het hele asiel. We hebben de wens om ook in deze kamer hele mooie, nieuwe, lichte, diervriendelijke hokken te krijgen. In plaats van te collecteren, probeert het dierenasiel nu op andere manieren extra geld te genereren. We gaan een Facebook-actie starten in oktober. We hopen dat de mensen dan op de Facebookpagina toch een gift willen doen. Natuurlijk is het jammer dat we niet deur aan deur kunnen, maar we gaan zeker zorgen dat we in beeld blijven via Facebook, via onze website en via de social media. Dit zijn dus de nieuwe hokken en zo willen we ze ook heel graag in kamer 1 en dat kost dus €7.000. Ik praat er nog even over verder met verslaggever Erik Holm bij het dierenasiel in Zierikzee. Erik, ik merk ook dat er organisaties en verenigingen zijn die er dit jaar voor hebben gekozen om dan maar digitaal te collecteren. Ja, maar dan heb je het vooral over de grote landelijke organisaties, zoals bijvoorbeeld KWF Kankerbestrijding en het Rode Kruis. Voor heel veel kleine verenigingen is het op dit moment nog geen optie. Waarom niet? Er zijn namelijk kosten verbonden aan dat digitaal of online collecteren. Ja, en toch is het dan wel uiteindelijk de toekomst. Gaan we er wel naartoe dat alle collectors digitaal zullen gaan? Nou ja, misschien die grote landelijke organisaties wel, maar een lokale muziekvereniging of in dit geval dierenasiel Schouwen-Duiveland niet. Want je moet niet vergeten waar het om gaat bij collecteren. Het persoonlijke element is heel belangrijk, een bekend gezicht aan de deur die je wat gunt. En digitaal collecteren blijft natuurlijk toch gewoon vrijblijvend. Daarnaast is er een grote doelgroep, vooral de ouderen, die niets met internet heeft of ook niet weet hoe het werkt. Nou, ik heb veel verenigingen gesproken en die denken dan ook dat digitaal collecteren veel minder oplevert. Ja, en waar gaat het om bij collecteren? Zoveel mogelijk geld. Uiteraard. Verslaggever Erik Holm, dankjewel. Alleen in de vroegte waren er een paar opklaringen, maar verder was het toch de hele dag bewolkt met miserende regen en een matige oostenwind. En ook morgenochtend valt er dan weer af en toe regen. Morgenmiddag is het vaker droog en zijn er ook flinke opklaringen vanuit het zuiden. Het wordt dan 15 graden. In Terugkieken gaan we zo meteen op reis met de stoomtrein. De stoomaandrijving zorgde natuurlijk niet alleen voor het transport dat de grote vlucht kon nemen, maar alle fabrieken werden ook aangedreven door die kracht. Want voor die tijd had je eigenlijk alleen maar menskracht of paardenkracht of waterkracht in sommige gevallen. En de stoomlocomotief inderdaad aandrijven. Dat is allemaal dezelfde techniek die toen een enorme vlucht maakte. Straks meer, gevolgd door het uitgebreide weerbericht van Jules Gernaert. Morgen dan zijn we er weer en voor nu alvast een fijne avond en een goed weekend.